Ja, dames en heren, welkom bij alweer een nieuwe uitzending van Venray in Bedrijf. En we zijn alweer in juli aangekomen. Het is bloedheet, maar het is evengoed hartstikke gezellig. We zijn weer in Hotel Osteria en vandaag ontvang ik wederom een aantal ondernemers die ons komen vertellen over wat hen bezighoudt. Ja, onlangs opende in de Bleek een nieuwe bakkerij, Ambachtelijk Gebakken. Een echte bakker terug in het centrum van Venray, want wie vroeg opstaat, kan door de ramen deze echte bakker aan het werk zien. Ik zeg welkom Frank de Klein. Dag Frank. Goedemiddag. Ja Frank, even voor de mensen uit Venray die jou niet kennen. Stel je eens even voor, wie ben je, waar kom je vandaan? Nou, ik ben Frank de Klein, geboren in Leunen. Ja, we waren in het ziekenhuis met mijn ouders gewoon in Leunen. Ook opgegroeid, Leunen in school geweest. Daarna in Venray in de school. Bakkerijopleiding gedaan, verschillende bazen in de regio ook gewerkt. En op een gegeven moment dachten wij, we gaan het gewoon voor onszelf doen. En toen dacht dit Lundse knulleke, die dacht, ik ga een eigen bakkerij in het centrum van Venray beginnen. Juist. Maar waar ben je te vinden? In de Bleek, op de hoek, de Bleek Schoolstraat. Ja. Ja, van buiten goed herkenbaar natuurlijk, want de bakkerij kun je van buiten ook zien. Die kun je zien en? Ruiken. Ruiken, en dat is altijd heel erg fijn vind ik van bakkerijen. Ja. Doe je dat trouwens helemaal alleen, die bakkerij, of werk je met een team? Ja, we hebben gewoon een team van we hebben winkeldames hebben aan het werk, bezorgers. Mijn vrouw doet de maquettebakkerij. Ja. Ik doe zelf een broodbakkerij. Af en toe help ik bij de maquettebakkerij. En af en toe hebben we gewoon hulp erbij als het te druk is. Ja, dus zeker niet in je eentje. Nee. Ja, ambachtelijk gebakken, dat is de naam van de bakkerij. Maar waar zit het ambachtelijke dan in? Wat houdt dat in? Kun je ons dat vertellen? Nou, wij doen nog echt zoals het vroeger was. De ambacht, met de zakken bloemsjouwen, het deeg draaien, niks uit de diepvries. Dus het echte ambacht zoals het vroeger was. Zo bereiden wij al onze producten. Met welke producten werk je dan als jij ambachtelijk werkt? Natuurlijk met allerlei met Wij meel en dat soort dingen. Maar... We hebben zo weinig mogelijk toevoegingen. Eigenlijk geen toevoegingen zitten erop bij ons. Terwijl ons brood toch 3 dagen vers blijft, zeggen de klanten. Ja. En alles is gewoon zoals het vroeger was. Ik denk dat sommige dingen vroeger beter waren als dat ze nou gemaakt worden. Maar als ik bijvoorbeeld een aardbeientaart bij jou koop, dan zijn die aardbeien van regionale leveranciers? Die halen wij gewoon in Oostrum. Dat lekkere verse zoete aardbeien, elke dag. Ja. We werken met Limburgse kersen in de Limburgse vlaaien. De pruimen die koken we zelf. De gehakt hebben we van de slagers uit de regio. De groenten die halen we bij de buurman. Dus, ja. Kijk, dus jullie versterken elkaar op die manier ook nog eens. Dat is hartstikke mooi. En wat doe je eigenlijk dan anders nog dan al die andere bakkers die er nu zijn? Want vaak zijn het ook wat van die grotere ketens. En jij bent alleen een ambachtelijke bakker. Ja. Waar zit nou dat echte onderscheid dan? Ik denk toch dat je het verschil proeft. Daarom hebben we ook gekozen voor een open bakkerij, dat je het ook kunt zien. Dat het anders, het is geen massaproductie, het is geen... het is gewoon zoals het hoort, zoals je verse producten krijgt. Merk je ook dat mensen al bij het raam naar binnen staan te kijken om te zien hoe jij daar het brood aan het bakken bent? Ja, of dat ze in de winkel blijven staan als je iets aan het doen bent, dat ze even willen kijken hoe je dat afmaakt. Ja, dus dat werkt wel. Dat werkt wel. Want ik wou zeggen hoe laat begin je, maar volgens mij kan ik beter vragen hoe vroeg begin jij iedere dag? Rond 2 uur 's nachts. Rond 2 uur 's nachts. En tot hoe laat duurt jouw werkdag dan gemiddeld? Tot 6 uur 's avonds. Tot 6 uur 's avonds. Ja. Dus heel veel tijd voor verenigingsleven, andere sociale activiteiten. Is er op het moment weinig. Zo'n bakker erbij vinden, dan hoop ik wel dat de tijd weer komt. Ja. En je kan hopelijk met wat weinig slaap uit de voeten dan. Ja. Dat zou moeten. Oei. Hoe reageert Venray op de nieuwe winkel? Ja, heel erg leuk. Veel klanten die we toch al in de eerste paar maanden die we regelmatig terugzien. Ja. Veel bedrijven die ons gevonden hebben waar we mogen leveren. Ja. Dus dat... Dus je hebt een vliegende start gehad wat dat betreft. Ja, het ging boven verwachting. Ja, ik wou je net vragen, voldoet het aan je verwachtingen? Maar je zegt meteen, het is boven verwachting. Wat had je eigenlijk verwacht dan? De verwachting was dat het wel zou gaan lopen. Ja. Daar hebben we onze regels voor om dat te denken. Omdat we de enige bakker in Venray zijn die nog echt bakken. Ja. Ja, dan zijn er toch mensen die nog steeds voor kwaliteit kiezen. We hadden niet verwacht dat er zoveel derde kanalen zoveel af zouden nemen. Dus dat gaat gewoon heel erg goed. En als je dan tevreden bent, als je dat zou mogen uiten in een schaal van tussen de 0 en de 10,
Ja, dan zitten we al gewoon op een 10. Dan zit je nu al op een 10. Ja. Oké, dus dat gaat gewoon hartstikke goed. Ja. Ik zag ook op je website dat jullie binnenkort beginnen met het thuisleveren van brood. Ja. Waarom doe je dat? Er zijn toch een groep mensen die graag online willen bestellen. Dan zijn we aan het werken dat het dadelijk ook allemaal werkt. En of mensen die met 2 man werken, die geen tijd hebben, een verjaardag hebben, die toch de flyer nog willen hebben of het brood of net wat. En ik denk dat je daar toch op in moet springen. Dat je toch de... Dus dat stukje service, dat Ja. wil je, of dat ga je ook nog bieden. Want Ja. vanaf wanneer ga je dat doen? Het is de bedoeling vanaf volgende maand. Vanaf volgende maand. Zijn er verder nog plannen, ideeën waar je al op aan het broeden bent, wat we kunnen gaan verwachten de komende tijd? Ja, de vraag zeg maar, naar broden die wijzigt gewoon. Sommige mensen willen heel donker brood, hadden we eerst niet. Hebben we nou wel erbij, een dubbel donker. Deze brood is veel vraag naar. Ja. Omdat we alles elke dag vers maken. Deze brood is een product waar je met temperaturen, tijd mee bezig bent. Daar willen we iets vereenvoudigen en dat we toch de continuïteit van het deze brood ook elke dag in de winkel hebben. Dus ik begrijp eigenlijk als klanten bij jou binnenkomen en ze hebben een speciale wens, daar kun jij meteen wat mee doen. Ja, maar als het niet kan, dan zeg ik ook, dat ga ik niet wou doen. net zeggen, want dan ook misschien wel heel erg veel verschillende dingen die je uit de hoge hoed moet toveren. Even als je naar jouw eigen bakkerij kijkt, wat vind jij dan trouwens zelf het lekkerste product uit jouw bakkerij? De broodjes die vind ik echt lekker. Ja, maar broodjes, er zijn 100.000 broodjes volgens mij. Ja, maar Of de wij gewone witte- maken maar gewoon een paar soorten broodjes. Ja. Dus de broodjes vind ik heel lekker en de bavarois bij ons, die vind ik echt, ik lust ze allemaal. Dus. Dus eigenlijk zou iedere Venrayenaar alleen om die bavarois vlaaien te proeven bij jullie naar binnen moeten komen. Ja. Nou, ik verwacht dat na deze uitzending er zeker mensen zullen zijn die komen vragen naar de bavarois vlaai. En ik weet zeker dat er hier een aantal zitten die dat ook gaan doen. Mag een Hartstikke leuk. hartelijk applaus voor Frank de Klein. Dankjewel. Dankjewel. Merci.